staan op de top van de Mont Blanc. De ultieme uitdaging. De hoogste berg van de Alpen beklimmen en er vanaf vliegen. Samen met Jaap Smit bedacht ik het plan om vanuit het dal van Chamonix de top van de Mont Blanc te bereiken. Ga je mee op dit onvergetelijke avontuur? Zo, even aan het acclimatiseren op de Jungfraujoch. Je ziet super mooi weer. Op de hoogte van de Mont Blanc is er 53% minder zuurstof dan op zeeniveau. Je raakt snel uitgeput. Daarom is acclimatisatie erg belangrijk. De Münchsjochhütte gaan we even soepje eten. Even rustig zitten. En dan gaan we daarna weer teruglopen naar Jungfraujoch. De volgende dag haalde ik Jaap op in Wallis en reden we samen naar Chamonix, waar we onze auto parkeerden naast het landingsveld bij Prarion, op ongeveer 1000 meter hoogte. Onze tocht naar de Tête Rouge hut op 3167 meter kon beginnen. We zijn omhoog aan het lopen, vanaf het dal, richting de Tête Rouge hut. Op de achtergrond zie je het Grand Couloir. Daar gaan we morgen nacht, aankomende nacht gaan we daar doorheen naar boven. Nou, het is mooi weer, het is wel warm, want ik heb mijn skibroek al aan. Ik kan gelukkig die wel open doen aan de zijkanten, dus dat scheelt heel wat. De meeste klimmers nemen het treintje naar 2450 meter. Maar wij wilden de tocht vanuit het dal beginnen en de volledige route zelf beklimmen. We zijn net voorbij Bellevue gegaan. Naar beneden ligt Chamonix. En richting Passy kijk je daar. En dan hierboven gaan we door de rotswand heen. Wauw. Die zijn heel erg tam. De klim werd steeds steiler en op 2600 meter kwamen we in verse sneeuw terecht. Met de hulp van metalen stangen en kabels bereikten we een plateau, waarna nog een laatste steile klim naar de hut volgde. 2 helikopters kwamen 2 gewonde klimmers ophalen, omdat ze daar in het Grand Couloir een stuk naar beneden waren gevallen. Het Grand Couloir is dé bottleneck van onze tocht. Het couloir staat bekend om de steenslag, waarbij er stenen zo groot als auto's naar beneden kunnen vallen. Dit soort filmpjes spoken toch telkens door je hoofd. Hopelijk hebben wij meer geluk. We zijn aangekomen op een heel groot sneeuwstuk. We hebben de stijgijzers aangedaan, want het werd toch een beetje te glad voor normale bergschoenen. En je wil je ook niet uitglijden, want het is hier behoorlijk steil. Tegen het einde van de middag kwamen we bij de hut aan. Net op tijd om het Grand Couloir gehuld in de mist boven ons te zien opdoemen. Wat een uitzicht, hè, jongens. Tête Rouge nu. Als we het goed zeggen. Heel goed. Heel goed. Een zeker moment. Na het avondeten genoten we van een prachtige zonsondergang en checkten we de laatste weerscondities. Begin van de morgen zou het nog wat harder waaien en later op de morgen zou de wind steeds minder hard worden. Ontbijtje. Om 2 uur 's nachts stonden we op. We aten snel wat en maakten ons klaar. Rond 2:30 verlieten we de hut met stijgijzers aan en touw om en zagen we de hoofdlampjes van andere klimmers oplichten in de nacht. Al snel bereikten we het Grand Couloir, het meest spannende deel van de tocht. We luisterden gespannen naar het geluid van vallende stenen.
Maar de kou en de verse sneeuw hielden gelukkig alles goed vast. Als je links blijft staan, Ja. klip ik los. Ja. En dan kom ik voor je langs als dat oké Ja. is. Ik loop iets verder. Oh ja, ik zie iets. Oké. Ik heb nog 1,5 meter. Waar sommige groepen ervoor kozen om het couloir ongezekerd omhoog te klimmen, kozen wij voor de zekering aan het touw. Het kostte wel wat extra tijd, maar het gaf ons zekerheid. Ben je oké? Ja. Nieuw ankerpunt, oké voor jou? Ja. Na 3 uur bereikten we het gletsjerplateau bij de Goutier-hut. We maakten ons klaar voor de tocht over de gletsjer en hingen onze klimgordels vol met materiaal. Lukt het? Ja. Toen het begon te schemeren, verscheen er een prachtige paarsblauwe gloed boven de horizon met de volle maan erboven. Ja, duidelijk oostwind. Over het glooiende gletsjerlandschap bereikten we via de Guil de Goutier de Dôme de Goutier op 4304 meter. Onderweg haalden we klimmers in die omkeerden vanwege hoogteziekte. Ook wij merkten de ijle lucht, maar gelukkig hadden wij er geen last van. Het was ijskoud, met een temperatuur van min 15 graden en een stevige oostenwind die het nog kouder maakte. Jaap kreeg last van koude vingers en daarom besloten we even op te warmen in het onbemande bivak. Zo, we zitten even in de hut met een heleboel andere mensen. Het waait nog een beetje te hard, dus we wachten heel eventjes en dan gaan we zo meteen naar boven. Een groep Belgen had ons al gewaarschuwd in de hut. Vanaf de laatste onbemande hut begint pas eigenlijk de echte klim naar de Mont Blanc. Vanaf daar zijn er nog bijna 500 hoogtemeters. En die zijn zwaar. Heel zwaar. Telkens denken we zijn er. Maar dan blijkt het opnieuw een voortop te zijn. Na een tocht van 8,5 uur bereikten we eindelijk de hoofdtop om 11 uur. We staan op de top van de Mont Blanc. Mooi man. Super gedaan, ja. Ja, was een mooi visie. Ja, super. Nou, dan gaan we zo er vanaf vliegen. Niet te lang wachten, want de wind is goed. Wat een uitzicht. Wat een avontuur. De windsnelheid is perfect om te starten. Het zicht ook, dus wachten we geen moment en maken ons klaar om te gaan vliegen. Mijn eerste poging mislukte. Het scherm viel weer neer door te veel remdruk na het uitdraaien. Terwijl Jaap na een mooie start wegvloog, moest ik eerst weer even uitrijgen. Eenmaal in de lucht viel alle spanning van me af. Yes, het is gelukt!
Grand Couloir zag er even imponerend uit als vanaf beneden. Boven het dal vlogen we nog steeds op ruim 3000 meter. Wat een hoogte! Maar hoe langer we in de lucht zijn, hoe meer de kou doordringt. Ja, super koud! Zoals je ziet ligt de landingsplek bij Le Prarion achter een heuveltje, wat met dalwind niet aan te bevelen is. Gelukkig kwam de dalwind laat op gang en hadden we geen last van de rotor. Na een vlucht van ruim een half uur landden we rond 12 uur waar we een dag ervoor waren gestart. Na onze landing moesten we eerst bijkomen van alles wat we hadden beleefd. De herinnering aan dit avontuur blijft voor altijd. Geland van de Mont Blanc. Mooi.